In het oude paskantoor in Burgum, dat kwadlien verbouwd en verduurzamen is, had de kringloopwinkel plak maken voor een hele oren onderneming. Post Baby & Kids is een baby- en bennenwinkel. En in eerste instantie ben we begonnen met alleen nog bennenkleding. En nu in dit pand we weer verhuizen en geven ze richten op de styling van baby- en bennenkindjes. Daarmee is een dream van Ingrid uitkwam. Toen het pand op haar paard kwam, hoefde ze er net lang om uit te denken. Ik hou van oude panden. Ik vind het sfeervol. Er zit een ziel eigenlijk in een oud pand. En dat had fantastische mooie oude elementen. En dat vind ik heel mooi, ja. Het gasvrije pand sluit goed aan op Ingrid haar onderneming. Wij selecteren echt wel onze collectie op duurzaamheid en wat voor productie het had en wat voor materiaal het ze broeken. En dat vinden wij wel heel belangrijk. En dat het pand nou helemaal verduurzaamd is, dat past wel echt bij ons concept. De winkel is open, maar is nog net heel klaar. Uiteindelijk is het de bedoeling dat van het zimmer nog een gedeelte erbij komt. Zodat we de meubels en bennewijn, dat soort spullen nog meer uitbreiden kunnen. Ja, dat hebben we gewoon net red qua tijdsplanning. Dus we openen gewoon eerst lekker de voorkant. En dan komt uiteindelijk de achterkant erbij. Ja, dat is het plan.